vandaag? Oh, best wel aardig dat je zo. Er worden niet echt problemen, hè? Nee, daar moet ik de gelegen geven. Maar die poeten. Die poeten? Wie meent ze die poeten? Ach, die nergens met een tengels vanaf kunnen blijven. Zo er mich toch een van die communicantjes in zo'n schoon wit kleed en het wierooksvaat. Het wierooksvaat? Ja. Bij de mesdinner, bij de deken, zwijgen de wogen halen om de kurkens opnieuw aan te maken. No. Hé, maar waar wordt dat dan? Het van die grote, die Vlaamse reuzen en notaringers en Elzassers en nog veel meer. En ook nog van die Schwanwitte met die rode ogen. Vroeger dacht je altijd dat unneknieën waren, dat die altijd unnen kregen. Maar dat is niet zo, dat heeft pap me niet uitgedacht. Die kregen graag geen unnen te eten. Die hebben altijd rode ogen, ook als ze mogen of papen tevreden krijgen. Dat komt doordat als... Dat heeft eigenlijk niks mee te maken, hè. Nee, dat lig ik tegen een andere keer wel eens goed. Goed. Maar ik sta nog allemaal hoe het liggen. Van collect gesprekken, tot knieën met rode ogen. Dat moet wel gemakkelijk te voet. Trouwens, weet ze wel wie die knieën met een witte vag en rode ogen heten? Kom zeg. Zeg, hoe is het? Kom zeg, dat ik dich erin zo versoppen, dat zag ik zo maar voor de flauwekul, dat meen je niet echt. Zeg, hoe is wie die knieën hadden? Nu zeg maar rustig. Ja? Ik mag praten? Kan je geen schrum? Nee, natuurlijk niet, maar ik klop me toch met nemens. We zijn niet toch om de orde te bewaken, toch niet om te versturen, daar werden we goed voor betaald. Ja, dat vind ik van jou mooi. Jij bent een goede collega. Wel lomp, maar... Heb jou te laat leren kennen. Ja, dat is wel goed. Hoe wist wie die knieën hadden? Zeker. Heino's. Und ja, zo blauw, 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 blüten Cyan. Mensen dat nu? Mensen dat nu echt dat die knieën Heino's heten? Dat is toestom. Wem had ik dat wies gemaakt? Wies gemaakt? Wies gemaakt? Dat klopt niet dan. Nee, oh, dat heeft er helemaal niks mee te maken. Zal ik je zeggen wie die knieën heten? Albino's. Albino's heten die. Albino's? Ja? Albino's? Vluchtelingen? Net als ik. Luister jong, ik maak me vooral nu af en dan schuift dat nooit meer met die foto's maken bij de telefooncel, ja? Ik pak me dus een albino uit de kooi en ik zet hem met een paar moeren in de kenjawagen van klein van mijn zus. En ik maak een gansrulke foto's van hem. Een gansrulke zeg ik, want iedere keer als ik op dat knopje duwde, dan draaide het in de kop aan de andere kant op. Nou, eindelijk hou ik eens een foto hoe dat stom bias me aankeek. Ik word helemaal blij. Spring weer op fiets naar de fotowinkel, geef mijn fototoestel af, verkuiper houdt het rulke eraf en zang vandaag gewoon ik mijn foto's ophalen. En wat denkt ze nu? Wat denkt ze? Ik denk dat de telefoon gaat. Wat de telefoon heet? Nou, pak aan even. Ik heb geen telefoon. Wat lomp van mij. Chef geeft mij de gsm. En hoe zit dat aan? In binnentash. Ja. Ja? Ja, Lo, met Stadswacht echt, zegt u het maar. Ja? Ja. Ja, nee, is goed. Ja. Nee, is goed. We komen eraan. Hoi, na. Luister, du moest even wachten wie dit is gegaan met die foto's, want we moeten van de chef als de bliksem naar ouders, want er schijnen een paar gekken de echte revue in de war aan het sturen te zijn. We moeten die op een kalme manier de zaal uit zijn te krijgen. Kom, trouwens, fijn om eens een groot gesprek met dich te hebben gehad.
Marieke, dat is wat ik gehoord heb. Dat is met een zigeuner, hè? Oh, als de pap dat hoort, hè, dan gaat het echt smal. Heb zo gar niks mee te maken. En trouwens, pap, weet je alles al? Ja? Wanneer dat dan, hè? Ja, dat heb je gisteravond toch gezien, toen we samen bij de... Wie stuk ontslapen was, hebben we alles doorgesproken. En dan gaan we naar huis staan, dadelijk op Napoleon. En dan stemt er die nog met het leger in. En kijk goed, hè. Stoort hij niks om, komt nergens aan, maar dat is hier niet vallen, kunnen we ons kansenleven voor terugbetalen. Moog helemaal niks. Nee, hè? Dat is zo hard. Steek hem in Napoleon, ga ik het leger in. Pas op, mijn kosten dat maar lukt, hè? Zeg, wat is dat met de achternaam? Fien. Iedereen kreeg van Napoleon een naam. Je hebt toch een naam? Fietje van de Bekker. Ja, ik ook. Eske van Jean en Bertha van op het trambaan. Ja, en ik ben al meer dan 50 jaar mat van Harry van Philip. Ja, is goed. Je moet bedenken dat daar de mens gek van wordt. We hebben hier in het dorp 33 zangen, 44 jaren. En dan komen nog eens wat bijnamen bij. Dat klopt, ja. Mick noemen ze Sjelle Teun voor gekke kraatje door Nuesle. Ik snap er zelf niks van, hè. Luister mensen, je moet goed nadenken wat voor een naam je wilt dragen voor de rest van je leven. Dadelijk komt Napoleon, die vraagt u uw naam. En dan schrijft hij het op. Wem? Zie je? Dan kunt je als dorp met een gek mannetje. Dat is geen gek mannetje. Dat is Napoleon. Goed allemaal rechts door. En buigen en knikken. En met twee woorden spreken. En doe het niet door dat buigen. Want het is een zelf in stopnoot. Sheriff? Wat is dat, sheriff? Nee, hè? Dat doet wat wij mensen allemaal denken. Hé, pas op, hè. Dat heb ze nog niet. Pap, wat denk je, man? Mansle jonkie, geen Kenia en nu we weg weer. Daarom ben ik nu nooit getrouwd. Ik heb altijd gemeend dat die aan mijn krakelingen dachten. Terwijl die allemaal dood dachten, heb ik zijn stief laten verredden aan de krakelingen. Weet je wat ik me afvraag? Zou de Philip van der Kroezen, hè? Zou hij nu ook een achternaam krijgen? Wat denk je hier? Zou dat? Nee, van der Kroeze Philippus is mijn naam. Ik ben hier kwaliteiten kwaad. Ambtshalve dus. Je hebt een dikke hoed hangen. Wat meent je van der Kroeze? Zou ik het aan je zien met de Napoleon? Nee, zeker. Zeg, gaat Angele. Mijn krakelingen krijgt dat toch niet, ja? Een spreuve kent dan het recept, dat geef ik nooit af. Maar dat is wel een belang van de ganse gemeente. En ook voor de armen en gebrekkigen is het van het hoogste belang dat er geld in dat leger komt. En als de schouden en de schepenen en ook de geestelijkheid meent dat geld moeten verkrijgen door exploratie van die krakelingen, dan werden die geëxploreerd. Die explodeert dadelijk geen angst. Dames. We vinden wel een oplossing voor dit probleem, stelletje huitele tuiten. We zouden de oude kern kunnen opknappen. Beter om kunnen gaan met ons monumenten. Eens kijken wat we een aanleuk krijgen. Dat met minder wegen en verkeer. Geld wat we daarmee kunnen verdienen, dat kunnen we in ons dorp investeren. Dat hebben we al eens eerder gehoord. Ja, nog niet zo heel erg lang geleden. En ik weet ook hoe. Kom maar, zal ik het vertellen. Opletten, de kuntje. Wat? Allemaal buiging. De kuntje. Waarom zit nou weer op een paard? De koning hoort op een paard zitten. Maar ik heb hem al gezegd, niet met een smerige knol in mijn boot. Maar ja, hij wil het hoger zitten. Hij wil over ons her kunnen kijken. Ja,
maar op zijn tenen staan. Dit is nog kleiner als steeg. Als Loco Schout en een van de rijkste van de dorp is het met een eeuwig machtige koning en Wiener keizer te mogen begroeten in de schoon gemeente Ech. Wieso ben je keizer? Heb je er 3 keer voor afgeschoten? Madame. Et mademoiselle. Et monsieur. Je suis très heureux. Très heureux. Nous, les rois, avec un grand zeggen bonjour. Bonsoir, mon grand empereur. Vous permettez, monsieur Philippus van der Kroeze, die boer is van Hammy, de man met de gezamen. Monsieur Michel, vous permettez. En dit is mijn boet. Zo, oogknabbelen in de beurs. En ik ben mama van Norges. Zo'n schaap heb ze om jongske. Silence, silence. Ik heb maar peu de tijd. Je veux registration? Donnons. Monsieur, tekenbal. Ik ben Mat van Harry van Philip. Hé? Van Philip. Philip 1 of Philip 2? Gewoon van Philip. Oh, ik kreeg Philipsen. Wir sind 3 en 3 van die ruimtezagen en boterhammenwoers. Ons andere zuster had dat op een zaak. Heb je ook een man helemaal met een schone naam? Hé? Van de vleeshouwer. Oh, ik kreeg Beenakkers. Ik ben Neske van Jean en Bertha van over de Pearlhoedpee. Hé? Die is Oetpij. Oh, ik kreeg Van Pijn. Ik ben Fientje van de Bekker. Hé? Fientje van de Bekker. Van die lekker krakelingen. Wil je eens proeven? Oh, les craquelines. Je veux les craquelines. C'est le beaucoup de l'argent. Tu es mon ami. Mie? Nee, niet van Mie. Mie is van ons. Van mij, van Fientje van de Bekker. Non, je veux la craqueline. Tu es mon ami. Lappie, kom eens hier. Het lukt ik zo niet. Je moet bedenken, het vriendje nog niet vriend. Maak er het hoofd, vriend met haar erop los, vriend met haar. En de krakeling is een van ik. Oh, c'est bon, fine. Je suis très heureux avec dich. Ik leef l'amour. Joh! Kijk niet tegen en dan kan het allemaal gaan. Mais non, l'amour. Je t'aime. Wat damn! Met mij zeg je damn!
geloof dat er is heel graag. Dat wordt misschien heel goed voor die zaak. Krakelingen verkopen in Parijs. Dat dan ik het met een rugbluf. Wat moet ik in Parijs? En wat moet er gebeuren met die krakelingen? Pourquoi les craquelins? Pourquoi? Pourquoi? Mais monsieur, qui? De compagnie? En garde!
Waarom wil ik nu niet eens? Waarom pakst du mich nu niet? Waarom niet? Heb ik dan God met jaar garoes geen figuur? Zeg jong, wel luister eens, hè? Kom eens met me met, dan ga ik eens in de glazen bol kijken. En dan ga ik tegen eens vertellen wat voor een schone toekomst dat du met mij kunt hebben. Kom eens met me met, kom eens met, kom eens met. Kom met. Het braait, is het de Die verrekte pokkeriers, kunnen die dan gar niks met me loslaten? Pokkeriers, zeg. Wie, monsieur? Dat stelletje bandidos. Die alles in brand steken, en vuur. Niks aan de hand, monsieur. Niks aan de hand. Alles onder controle. Kom, we gaan verder. De volgende. Ik ben moeder Gonhilde van de heilige Heer Jezus. En doet je er toch geen zin? Denk je ook aan die armen en de gebrekkigen? Hé? Die is een zuster, een zeur. Oh, ik hier. Zeur? Het braait op mijn hals en een kleurstje. En mij? Doe nog hier. Hoest u niet te gaan bussen? Het brandt ook bij de poos. Nee, monsieur, ik weet wat brandt. En we weten nog veel meer. Anne? Zeg, mama, hoe dicht dat werkdoos even bezig? Dat heb ik toch al gedaan, dat zie je toch wel. En, dicht Michiel. Of mogen we eens soms meneer de Bokker hier zeggen? Wat? We weten alles. Je gaat jezelf verraaien. Er worden te veel toevalligheden. En daarbij is Lizzie, mijn zuster. Dat kalt in zijn slaap. Oh, Mia! Du weet ook dat het heel onfatsoenlijk is. Lui afloesteren in de slaap. Lies, we hebben een langer in de gaten. En dan begint hij zichzelf verraaien. En hoe? Wat moet er nu met uit? Met ons niks. Denk wie bestaat, dan moet zo rap wie mogelijk uw dak verdwijnen. Ja, wie zullen we dat dan doen? Dat doe ik wel. Dat doe ik wel. Ik ben er al goed bereid, zo wie ik weet, ja. Ik ken een schoonwerksken in de buurt van Ittervoort.
Daar ben ik me schon angelend op zitten in oude Israël in Lommelen. En dan neem ik me naar podium met haar. Wat dan niet zo zenuwachtig, man, hè? Dat nog niet, ik zorg toch goed voor dich. En dan ga ik de komende baan, die ga ik zo'n schoot met hem aan de weg tummeren. Ja, zeker. Kom maar, doen ze met mij met, jongen. Dan gaan we naar Ippenboord. Ja, kom maar. Zo, weg. Goed, der is weg. Ja. Michiel, gaat ze met een tas koffie drinken? Ja, is goed. En ik dan? Ik ook. Een tas koffie. En een krakeling. En een groot glas bier, want dat is het geheim, hè? Oh, dat is... Ik ga nog een cijferslies. Geef ze met, dan pak ik die gedeeën. Nee, Mia. Het is nog niet afgelopen. Dat geheim van de krakeling. Wilt je het nu niet eens weten? Is dat nu niet meer belangrijk? We zullen toch de monumenten op gaan knappen? We houden dat geld toch nu aan dit? Och, dat komt je wel. Dat los je vanzelf op. Oh ja, jank maar vast. Ik kom zo aan hoor. Soldaten! Oh, du hast nicht so eine Schreiben. En du hast alle de beken, zeur. Was het leger? Hier laat ons nemen. We zijn niet ganz alleen. Hoe is dat Napoleon dan? Napoleon? Die is in de weg en daar liggen die niet meer voor. En de leger is een blusje. Nederlaag? Ja, dan kennst du met die geld misschien er iets weggaan. Opknappen of een zo'n cultureel centrum boeren. Maar die armen en de gebrekkige dan? Bijen, Gonilde, bijen. En als dat niet helpt, krijgen we misschien een schoon verzorgingshuis hier. En het geheim van de krakeling. Ah, dat geheim, dat blijft geheim. Het draaide om de krakeling, die hemelse versnapering. Ja, versnapering. De gouden sloeten, geer moet naar boeten, geer zo wie het brugger wordt. We gaan ons wassen, geer moet verkassen, want weer gaan er vandoor. Dan wordt er gelachen, alweer soms een traan, weer ben je
Wer